Het openbaar vervoer moet gemoderniseerd worden. Dit zegt Suraj Sahadewlal, voorzitter van de FOSOF. Hij zegt dit naar aanleiding van de problemen binnen het openbaar vervoer. En om deze modernisering te brengen, heeft men $800.000 voor nodig. Meneer Sahadewlal, wat is de visie van de FOSOF? Ontwikkelingsgericht groeien naar een snel, comfortabel, duurzaam en betaalbaar openbaar vervoer in Suriname. En hoe gaan we deze visie realiseren? Precies. Het is zo dat wanneer er beleid wordt uitgestippeld in Suriname, dat we te maken hebben met twee zaken. En het gaat erom wetenschap. Wetenschap is georganiseerd kennis. Wijsheid is georganiseerd leven. En beleid wanneer wij gaan maken, moeten wij georganiseerd kennis en georganiseerd leven samen bijeenbrengen voor het kunnen uiteenstippelen van een beleid dat je gaat kunnen uitvoeren. Maar in Suriname wordt er meestal een fout gemaakt dat wijsheid aan een kant wordt gelaten. En wanneer je dat aan een kant gaat laten, gaat het kwaliteit van het menselijk bestaan niet verbeteren. En onze bedoeling is als organisatie dat georganiseerd kennis ingezet gaat moeten worden voor een georganiseerd leven, waarbij uiteindelijk er eenduidigheid bereikt gaat moeten worden met de verschillende actoren, waarbij het dan overtuigend een productie ontwikkelingsgericht beleid uiteengestippeld kan worden en uitgevoerd worden. Dat is het enige wat er in Suriname gaat moeten gebeuren. En de politiek gaat het moeten vaststellen, maar dat missen wij. Maar het is de taak van onze organisatie dat wij leiding geven in Suriname als organisatie, dat wij ook het gaan helpen medesturen. En dat is de bedoeling geweest van ons openschrijven naar de minister toe, dat hij dan alvast een houvast heeft waarmee hij een richting alvast kan gaan plannen. Want sinds zijn aantreden als TCT-minister hebben wij geen eenduidigheid naar waartoe willen wij gaan met ons openbaar vervoer in Suriname. U weet, bij de vorige regering was er ook mis met betrekking tot openbaar vervoer Suriname. Er was geen beleid en ik had problemen daarmee. En wanneer nu een nieuwe regering is, er is een nieuwe minister, en wanneer wij zien dat zaken niet in de juiste richting gaan, dan gaan wij dat helpen sturen. Met betrokkenheid van de samenleving. Ja, en dat is de bedoeling van ons openschrijven. En we gaan zien wat de minister uiteindelijk ervan gaat maken. Want het is uiteindelijk de politiek die gaat beslissen. Want hoe je draait of keert, sectoren in Suriname worden geleid door de overheid. En de overheid heeft een belangrijke rol. Maar de rol van de overheid moet ook mede bepalend zijn van de samenleving. En wanneer wij zaken missen, gaan wij dan kenbaar maken. Ja, dus als ik u goed begrijp, FOSOF wil de huidige minister van TCT, Albert Chibitana, helpen om een gedegen beleid te maken met betrekking tot het openbaar vervoer. Precies. Wat is dat ding? U weet, wanneer je een sector gaat organiseren, wanneer je een land wil gaan ontwikkelen, ga je je sector moeten branden. En wanneer ik zeg het ultieme doel, wat is het toppunt van goed georganiseerd openbaar vervoerssysteem in Suriname? Hoeveel gaat het Suriname kosten? Er is een plaatje van, stel je voor wat wij hebben, $800 miljoen, toch? Van waar gaan wij die middelen halen? Als wij investeerders gaan halen, gaan wij dan onze sector moeten branden. En wanneer je dat gaat doen, moet je goed gaan zaken organiseren, zodat je mensen gaat kunnen interesseren. En dat is de bedoeling en dat is de denkrichting van FOSOF. En als ministerie ga je hierop moeten inspelen. Er is een ministerie van TCT. Er is geen degelijke website. Er is geen degelijke Facebookpagina waar wij buitenlandse investeerders kunnen interesseren van, kijk, dit is het beleid van ons ministerie in Suriname. Dit zijn de doelen die wij nastreven. Dit zijn de sectoren. En openbaar vervoer heeft een plan en dit is wat wij willen gaan uitvoeren. En wanneer je een stappenplan hebt, kan je dat eerlijk met de samenleving gaan delen. Dit is het pad wat wij hebben uiteengestipt. Het gaat wat tijd nemen, maar we gaan alvast in fases uitvoeren. Zodat de samenleving ook weet naar waartoe wij gaan als land. En dat missen wij heden ten dagen. En het is jaren een probleem geweest wanneer het gaat om openbaar vervoer in Suriname. Al die andere organisaties die bestaan, zij hebben nooit het initiatief genomen om met zo'n denken te komen. Zodat het betrokkenheid van investeerders en ook van het buitenland en ook de overheid, dat je bijeen gaat kunnen brengen om een gedegen, stabiel
situatie te kunnen gaan ontwikkelen binnen ons sector hier in Suriname. En dat is ons probleem, dat missen wij. Als ik u in herinnering moet brengen, dan weet ik wel dat volgens mij tijdens de Nieuwfrontregering er al een stap gemaakt was met PLO om een buitenlandse vervoersmaatschappij of organisatie naar hier toe te brengen om het openbaar vervoer te reguleren. En ik weet dat er plannen waren geschreven, maar het is mij niet bekend waarom deze plannen niet door zijn gegaan. Heeft u wel kennis van dit plan van toen de tijd frontregering? Ja, ik had het gehoord. En precies daar is het gevaar. Wanneer wij ons zaken als Surinamers niet update gaan bijhouden en volgen en monitoren, gaan wij dan uiteindelijk sectoren overlaten aan buitenlanders. Alle grote sectoren in Suriname worden geleid door buitenlanders. Wanneer gaan wij dan als Surinamers leren om ons eigen dingen zelf te doen en zelf te gaan verdienen en zelf te gaan investeren en zelf de groei ervan, dat het volk van Suriname het profijt ervan gaat merken. En dat is mijn grootste bezorgdheid als Surinamer ook. En daarom is de FOSOF in het leven geroepen, zodat wij zaken kunnen helpen leiden en niet dat uiteindelijk wanneer openbaar vervoer een te grote troep gaat zijn, helemaal ongeorganiseerd systeem, gaan we het overlaten aan buitenlanders. Wanneer wij een toporganisatie willen hebben met betrekking tot openbaar vervoer in Suriname, kunnen wij met investeringsinstituten gaan werken. En investeringsinstituten gaat maken dat er kapitaal vrij wordt gemaakt voor de Surinaamse investeerders en dat wij goedkoop kapitaal ter beschikking kunnen krijgen en dat die Surinaamse investeerder gaat investeren. En jij als investeringsinstituut, je gaat verdienen aan rente. Ja, dat is een plan wat in evenwicht gaat zijn met het Surinaams belang. Want uiteindelijk moeten wij het Surinaams identiteit gaan ontwikkelen. Dat is de bedoeling. Ja. Tot slot, deelt PLO deze visie ook met jullie mee? Ik moet het even erom lachen. Want ja, kijk, ik wil over hun eigenlijk niet te veel zeggen. Maar u weet, ze zijn ook een heel oude organisatie. Ze bestaan al meer dan 20 jaar. En er is heel veel mis daar, man. En wanneer er een eenduidigheid zou zijn, dan zouden wij zeker samen optrekken. En dat ziet u niet gebeuren, want uit ontevredenheid hebben wij dan uiteindelijk een andere organisatie opgericht. En het huidige beleid wat wij daar hebben onder leiding van het huidige voorzitter, hij is al meer dan 3-4 termijnen dat hij leiding heeft daar. Dat mag, dat kan, dat is geen probleem, maar visieloos is het. En wanneer er dat is, dan kunnen wij niet door één deur langs gaan, hoor. Want wij weten waarover wij praten. Want indien zij voor ons waren, hadden zij dan al lang een mening vooropgesteld met betrekking tot de ontwikkeling van de sector en hoe wij het productief gaan helpen organiseren. Maar dat was er nooit bij hun aanwezig. En heden ten dagen, we zien toch wat voor organisatie wij overgehouden hebben als het gaat om openbaar vervoer Suriname. Is er een efficiënte verbinding tussen de boten en bussen en taxis van Suriname? Nee, er is een losbandigheid. Alles is losgekoppeld. Ja, als er een rit nu naar Nikeri gaat, een particulier bus, en als die onderweg kapot is, dan weet ik niet welk georganiseerd taxibedrijf ik moet bellen. Ik moet zelf mijn contacten gaan uitzoeken en mijn huiswerk gemaakt hebben. Er is geen organisatie. En dit alles moeten wij beter gaan organiseren, zodat wij Suriname kunnen branden. En dat men uiteindelijk ziet dat er beter organisatie is in Suriname. En mensen gaan geïnteresseerd zijn om naar ons land te komen en met behulp van openbaar vervoer reizen door het geheel land. Dat is het. En men gaat dan geld verdienen. U heeft al een eerste stap gemaakt als voorzitter van FOSOF. Hoe ziet de volgende stap eruit? Want u heeft aangegeven, de overheid moet met plannen komen. Maar als ik goed naar u luister, heeft u een brede visie, u heeft kennis hoe de sector ontwikkeld moet worden. Gaat u zelf dat plan schrijven? Mijn plan is al klaar. De FOSOF is niet zomaar in het leven geroepen. En ik ken mijn heel plan ook uit het hoofd. Ja? En het gaat erom dat de politiek een keuze gaat moeten maken. Gaan wij een sector in Suriname ontwikkelen die de bijdrage gaat leveren naar de groei van ons BNP? Of gaan wij een sector hebben die juist ondermijnend gaat zijn naar ons BNP?
En ik denk dat er een keuze is gemaakt. En ik denk dat een goed denkend leider, een goed denkend minister, keuze gaat maken voor de groei van de economie van Suriname. En zolang dat is vastgesteld, dan kunnen wij praten hoe wij de sector nu verder gaan organiseren. En dan komt er een gesprek van hoe wij het geheel willen gaan helpen uiteenzetten. Maar dat hebben we tot nog toe niet gemerkt. Want er zijn heel wat voorgaande stappen die uiteengezet gaat moeten worden, zodat er geen middelen verbrast meer gaat moeten worden wanneer wij praten over openbaar vervoer in Suriname. Al deze zaken moeten wij beter gaan organiseren en dan gaan wij praten naar waartoe willen wij en hoe gaan wij dat bereiken. Ja. En het is een keuze van de politiek en dat laat ik voor de politiek. Ik wil niet in hun schoenen gaan staan. De FOSOF is bereid om het geheel te helpen uiteenzetten en uit te voeren. En indien men dat wil, dat wij ook de voorgaande stappen die nog beter georganiseerd moeten worden, dat wij dat ook gaan moeten doen, kunnen wij dat ook gaan doen. Maar het is een keuze van de politiek. Ja. Tot slot, hoeveel gaat dit ons land kosten om dit plan uit te voeren? Kijk, wanneer wij een goed, efficiënt openbaar vervoerssysteem in Suriname willen hebben, met volledige bereikbaarheid van elke bestemming in Suriname, tot de regio's die wij hebben, Frans-Guyana, Brazilië en Guyana, ja, en ons land, met up-to-date brand new equipments, met infrastructurele aanpassingen, met moderne stations en ook IT-organisaties die het geheel gaat helpen beheren en leiden, is er dichtbij een schatting van $800 miljoen. En dat is we kunnen het natuurlijk mooier en aantrekkelijker gaan maken, dan kan het meer worden. Maar het minimale kunnen we alvast daarvan uitgaan. En dan hebben we daarin investeringen van bussen, brand nieuw bussen, ja, en het geheel infrastructuur ook die deels aangepast moet worden. Want uiteindelijk bij reizen gaat het om tijd. Hoe snel kan ik op een plek aankomen? Als ik nu bijvoorbeeld vanuit onverwacht naar Paramaribo binnen een uurtje ga en als ik dat kan verkorten naar een half uur, gaat die man van Para zijn auto nu wel thuis willen laten en gebruik te willen maken van de diensten van ons openbaar vervoer. En daarvoor zijn die infrastructurele aanpassingen nodig. En daar gaat het groot geld gaan kosten, het grote bedragen dat er uiteindelijk geïnvesteerd gaat moeten worden. Maar uiteindelijk gaat het een bijdrage leveren naar de economie. Want wanneer je een goed openbaar vervoer Suriname gaat hebben, gaat maken dat reizen in jouw land goedkoper wordt en sneller. En dat gaat toeristen aantrekken. En wanneer toeristen komen, gaat dan bedrijven verdienen. De straat. De straat.